Mijn moeder heeft mij toen ik ongeveer 4 was op kindergym gestoken. En daar zo zeiden ze dat ik meer talent had. Dus ben ik zo in de selectie geraakt en sindsdien doe ik eigenlijk turnen. Ja, eigenlijk vanaf mijn 6e heb ik mijn eerste wedstrijd gesprongen en sindsdien gaat het tot nu toe heel goed dus. Bijvoorbeeld op jaarbasis, hoe ziet jouw wedstrijdschema eruit? Meestal 3 voorrondes voor dubbel mini trampoline. Een paar wedstrijden waarin je zowel mini trampoline als tumbling hebt. Daar heb je dan meestal ook nog Nederlands kampioenschappen van. En de laatste tijd dan ook nog internationale wedstrijden. Daar doen we dan ook meestal nog aan mee om wedstrijdervaring op te doen. En kun je uitleggen wat de mini trampoline en zo is voor sprong? Een toestel waarop je 1 sprong in doet. En wat voor een sprong? Dat varieert van enkelvoudig salto tot meerdere salto's. En een tumbling? De air tumbling, dat is zeg maar een mat van 15 meter lang die je opblaast. En daar doe je sprongen op van maximaal 5 sprongen. En de gewone tumbling is een langere baan van 25 meter. En daar doe je maximaal 9 sprongen op. Ja, die variëren ook. Er zijn bepaalde periodes waarin er heel veel wedstrijden zijn en er zijn bepaalde periodes waarin je dan veel kan trainen, waarin je meer conditietraining doet dan echt op de wedstrijd gericht. Ik heb nu de 15e dan nog NK en dan is eigenlijk afsluiting van die periode en dan heb je eigenlijk vakantie. En wat doe je op zo'n wedstrijd? Doe je dan alles of ben je met een speciaal onderdeel bezig? Meestal is het wel zo dat je met een speciaal onderdeel bezig bent. Ik ga ook naar wedstrijden waarin je meerdere onderdelen doet. Dus eigenlijk is het wel verschillend. En op wat beoordelen ze je dan? Netheid en moeilijkheid. Dat vooral. En hoog. Op. Hands up. En omhoog. Oké, prima. Hou vast. Henk, kom een beetje omhoog, hè? Niet smokkelen, hè? En weer rechtop, op de handen. Hoe ziet je week eruit, zeg maar, met sport? Op het moment maandag ben ik vrij. Dinsdag dan train ik eerst 2 uur in Oostburg. En daarna dan een half uurtje om te eten. En daarna ga ik naar Goes, om daar 2 uur verder te trainen. De woensdag ga ik naar België, om daar zo te trainen. De donderdag geef ik in Oostburg zelf les aan kleinere. De vrijdag ga ik naar Goes om te trainen. En de zaterdag in België. En de zondag hier in Oostburg. En waarom train je zoveel? Omdat ik het leuk vind om te doen. En ja, ik ben er goed in en ja, daarom eigenlijk. Helemaal plat, handen op de naast de schouders. Ellebogen naar achter. Bij een WK heb je een voorronde en je doet dan 2 sprongen. En als je dan bij de eerste 8 plaatst, dan mag je nog finale springen. Alleen ik had bij de voorronde was ik op een blauwe rand gekomen van de dubbel mini trampoline. En dan krijg je gelijk een 0 sprong, dus dat telt heel je sprong niet. En zodoende dat je dan ook geen finale kan springen. En dat is 2 keer overkomen, dus vandaar. Maar je blijft wel altijd positief. Ja, zeker. En daarom dat ik het ook dit jaar ook weer geprobeerd heb. En dat ik heb er nog geen uitslag van, maar ik hoop wel dat ik me weer geplaatst heb. En dan hoop ik dit jaar sowieso uit te springen. En ik ben wel van plan om bij de eerste 8 te komen. Dus over 5 jaar hoop ik nog steeds mee te kunnen doen aan WK, wereldkampioenschappen. En ja, misschien de top 3 zou toch wel fijn zijn als dat zou lukken.